Goed zo. Goed zo. Pak hem even. Eén die was Kelly en deze was Mimi? Ja. Mimi. Oh ja. Goed zo, Mira. Kom maar. Ja, gaat ie hoor. Kelly, kom maar. Kelly, kom dan. Ja, kom maar. Met de bal. Kelly. Ja. Jij bent de bal, sloompie. Dat is de bal. Ja, Amira. Goed zo, meis. Ja, dat is de bal. Ja, goed zo. Goed zo. Ja, pak maar, Amira, de bal. Ja, dat is de bal. Ja, pak het. Ga de bal pakken. Ga de bal pakken. Ja, dat is de bal. Ja. Ja, gaat hoor. 1, 2.